Wat het me heeft gebracht naast de gezelligheid is toch wel een extra opvoeding. Het is wel zo dat er bepaalde dingen van je verwacht worden hier. Ehm, Gedragscode eigenlijk. En daar word je wel in opgevoed. Ik was 17 zelf toen ik hier binnenkwam. Ja, dan wordt er wel eventjes wat duidelijk gemaakt. Ja. Hoe bedoel je dat precies? Nou, grote smoel hebben, maar wel je plek moeten kennen. Ja, smoel. En waar uitzicht dat dan in? Je plek kennen? Dat heeft er gewoon mee te maken dat er hier een hele duidelijke hele duidelijke hiërarchie is. De verhouding is daarin heel duidelijk te vinden. En daar past wel bij dat je je plek moet kennen. En daarvan durf ik wel te zeggen dat dat iets is wat ik ook wel heb opgestoken hier. Ja. Wat vind je daarvan? Ik vind dat heel sterk aan een vereniging. Omdat als ik straks ergens een stage ga lopen, begin ik waarschijnlijk met koffie halen voor mensen. Naast de taken die je uiteraard doet. Anders is het natuurlijk niet een fatsoenlijke stage. Maar dat is altijd zo'n duidelijk voorbeeldje, hè, dat koffie halen. En kijk, dat is wat je hier ook doet. Als eerstejaars zorg je ervoor dat de lege glazen terugkomen naar de bar op het moment dat er een zoomer gaat. Iemand moet het doen. Ja, en dat wordt door de eerstejaars in dat geval gedaan.